Goedemorgen, het is vandaag donderdag en dit is mijn outfit. Ik heb een outfit aan van de Zara. Gisteren weer echt zo slecht geslapen, jongens. Niet normaal, ik ben er echt helemaal kapot van. Ik wil vanochtend nog helemaal uitgebreid, dus dat was de planning gisteren. Maar echt, ik heb denk ik 2 uurtjes slaap gepakt. Ik ben helemaal kapot. Ik heb een beetje mijn research gedaan over wat ik wel en niet goed doe. En volgens mij ben ik er nu weer achter. Man, ik moet tanken terwijl ik al een beetje aan de late kant was. Ik baal hiervan. Ik heb dus net getankt. Ik wil nog even uitleggen wat betreft mijn slaapritme de laatste tijd. Ik heb er even over nagedacht van wat doe ik verkeerd. Ik doe eigenlijk niet zoveel bijzonders. Maar waar ik wel van schrok toen ik het allemaal op had geschreven. Wat drink ik en wat eet ik eigenlijk op een dag. Bijvoorbeeld gisteren ben ik begonnen met een kop koffie. Toen ben ik weer de Turk gaan eten. Daar heb ik Turks thee gehad. Dat is gewoon zwarte thee. Toen ben ik thuis gekomen, heb ik zwarte thee gehad. Kijk, ik let daar helemaal niet op. Toen heb ik ook nog chai latte gehad met zwarte thee. Toen heb ik nog 3 stukjes pure chocola gegeten. En toen ging ik googlen en toen stond van let op je cafeïne. Alcohol, ik drink geen alcohol. Koffie, zwarte thee, chocola en cola. Ja, cola drink ik natuurlijk niet. Maar ja, 3 van de 4 dingen drink ik wel. En eet ik ook wel. Dus daar moet ik op letten. Ben ik vandaag mee gestart. Ik heb vandaag 1 koffie gehad. En voor de rest blijf ik eigenlijk voor alles af. Ik ga weer heel veel water drinken. Want ik heb vanochtend ook nog op mijn strips geplast. Mijn ketostrips. Bleek ook dat ik uitgedroogd was of ben. Voor de rest ben ik vanochtend op de weegschaal gegaan. En ik ben echt heel erg blij. Maar ik voel me echt zo zwak. Omdat ik gewoon 4 dagen niet heb geslapen. Ik moet vandaag gewoon echt op tijd naar bed. Ik heb mijn wenkbrauwen nog niet gedaan. En die zien zo wel waarom. Inmiddels in Den Haag aangekomen. Ik ga even snel langs Elnas. Die gaat mijn wenkbrauwen corrigeren. Daarom heb ik ze eigenlijk ook niet gedaan. Zo, die zon is zo heftig. Maar ik had vorige keer natuurlijk wat anders gedaan. En dat was niet helemaal mijn smaak. Want ik was juist lang laten groeien en dikker. En gewoon wildere wenkbrauwen. En zij deed het heel erg strak. En ze vinden heel veel mensen ook heel erg mooi. Maar ik wou het gewoon juist heel erg dik laten groeien. Elnas gaat voor mij corrigeren vandaag. Ik ben vandaag weer bij Elnas. En kijk even hoe ze mooi eruit ziet. Laat jouw make-up één keer zien. Kijk hoe mooi. Ze zijn zo cute. Elnas heeft me gefixt. Ik ben echt zo blij gewoon. Ik ben echt blij. Dankjewel, schat. Ik ben net klaar bij Elnas. Ik ben echt zo blij met mijn wenkbrauwen. Jullie gaan het echt niet geloven hoe blij ik ben met mijn wenkbrauwen. Ik ben Elnas echt dankbaar in mijn leven. Het was super gezellig trouwens. Daar hebben we lekker gekletst. Even verder. Ja, wat wil ik zeggen? Ja, ik ga dit jaar gewoon voor heel volle, dikke, gekke, warrige wenkbrauwen. Dat is gewoon wat ik wou. Het is helaas niet helemaal goed gegaan vorige keer, maar maakt niet uit, het kan gebeuren. Elke brow specialist heeft gewoon zijn eigen tactiek en manier van doen. En ik ben er gewoon achter gekomen dat Elnas gewoon het beste bij me past. Dus dat ga ik aanhouden. Ik heb alvast een afspraak gemaakt voor de volgende keer. Zodat ik het gewoon lekker bij ga houden. En zodat ik het niet weer ga verpesten. Want de vorige keer had ik zelf 2 keer afgezegd. En de laatste keer kon ze zelf niet. Maar ik ga het echt goed bijhouden. En Elnas vond dat ik heel erg was afgevallen. Dus dat maakt me ook heel erg blij. Yes! Ik had trouwens ook met Elnas over afvallen en zo. En toen vroeg ik haar van, telt koffie en thee drinken en zo ook mee als water? Want je moet toch 2 liter per dag drinken? Maar dat telt dus helemaal niet mee als water. En dat is denk ik ook gelijk de reden dat ik zeg maar eigenlijk niet goed drink. Want ik tel bijvoorbeeld een glaasje thee. Ja, dat tel ik ook gewoon mee als drinken. Maar dat telt dus niet mee. Je moet gewoon 2 liter water, los van koffie, thee, alles en nog wat. Dan moet je gewoon 2 liter water drinken. Dus ik heb net daar ook gewoon water gedronken. En ik ga echt mijn best om die 2 liter te halen vandaag. Ik ben net thuis. Ik heb echt zoveel trekken onderweg eigenlijk wat halen. En toen dacht ik, nee meer. Gewoon even wachten. Even langs de supermarkt. Iets gezonds halen en dan gewoon lekker voor jezelf voorbereiden. Nu heb ik echt zoveel trek dat ik gewoon gelijk ga beginnen. Ik heb dus heel erg veel trek in Pokeball.
Dus ik ga gewoon een pokeball maken met allemaal dingen die ik mag. Ik heb daar heel veel zin in. Oh ja, trouwens, kijk wat ik heb gehaald bij de Albertijn. Deze lijkt me echt zo lekker voor in salades. Het is dus olijfolie met citroen. Ik ga een pokeball maken met zalmblokjes. Zo, ik leg de camera even zo neer. Als eerst doe ik er sla in plaats van rijst. Gewoon lekker veel sla. Verder doe ik in radijsjes, die ga ik allemaal even fijn snijden, en komkommer. Ik doe even graag rode kool in en witte kool. Is het trouwens witte kool? Is het zo? Ja. Ah. De komkommer zet erbij, die heb ik net fijn gesneden erbij toegevoegd. Dus nu ga ik er een beetje rode kool bij. Witte kool. Zo, de radijsjes zijn gewassen en gesneden. Die doe ik er ook hierbij. En ik ga er nog avocado bij doen. Ik voeg ook een beetje olijven toe. Dat hoeft eigenlijk normaal gesproken niet, maar ik vind het gewoon lekker. En als laatst de zalm toevoegen. En die doe ik gewoon in het midden. Ik ga ook gelijk deze gebruiken voor door de dressing heen. Ik ben echt benieuwd. Ik heb net de dressing gemaakt. En die heb ik echt heel erg pittig gemaakt. Echt, ik heb er chili in gedaan. Nu ziet het er zo uit. Het ziet er echt heerlijk uit. Ik doe er nog wel zout en peper eroverheen. En niet te vergeten, gebakken uitjes. Die vind ik echt het belangrijkste gewoon bijna. En zo blij dat ik binnen ben, want ik kijk nu naar buiten en het is zo hard aan het regenen. Niet normaal, ik hoor gewoon een paar meisjes gillen op de straat. Het is echt heel heftig. Ik ga snel even mijn pyjama aandoen, want anders kan ik niet functioneren. Ik neem deze even mee naar de slaapkamer waar ik... Even aangekleden, om gaan kleden. Want anders weet ik wel dat ze aan mijn pokeball gaat zitten. Jij gaat het allemaal eten, hè? Zo, mijn pokeball is ready. Water is ready. En ik ga nu lekker Netflix kijken. Ik ga Twilight verder kijken. Daar was ik gisteren mee gestart. Ik vind het echt zo tof. Hoi, Nes. Eindelijk. Kon je mij niet te pakken krijgen? Wens. Ik was mijn mobiel aan het opladen en eten voor mezelf aanmaken. Ik eet nu zelfgemaakte pokeball. Oh, nou, je moet wel je telefoon opnemen als ik je bel. Zo, Twilight afgekeken en nu ga ik heerlijk douchen. Ik heb mijn krullen echt zo erg gemist. Ik ga gewoon echt een lekkere warme douche nemen. Ik heb er zoveel zin in. Zo, ik kom net uit de douche en mijn krullen zijn eindelijk terug. Ik ben echt zo blij. Echt, het trekken. Super lekker. Mijn krullen zijn nog niet helemaal goed. Maar ik heb ook helemaal geen zin om mijn haar helemaal perfect te doen nu. Het gaat erom dat mijn krullen een beetje terug zijn. Ik ga zo even een beetje schoonmaken hier. Ik moet de kattenbak echt nodig verschonen. En dan ga ik gewoon lekker de hele avond gewoon op de bank helemaal niks doen. Chillen, tot rust komen. Dat ik vanavond wel echt lekker kan slapen. Dat is gewoon mijn enige doel voor vandaag. Dus ik heb net de kattenbak schoongemaakt en daarna de keuken. En toen was alles schoon. Toen keek ik in de tas van Nessie. En toen vond ik allemaal vieze bakjes nog met een beetje eten erin. Dus die moet ik alleen nog doen. Ik heb er echt geen zin in. Ik vind het echt zo goor altijd. En dan kan ik lekker op de bank liggen. Zo, ik heb net mijn laatste snack voor vandaag gemaakt. Lekker biologische aardbeien. Ik ben benieuwd of biologische aardbeien anders smaken dan normale. Want ik heb ze voor het eerst gekocht. En ik ben Twilight aan het kijken. Ik lig, zit inmiddels in bed. En ik hoop dat ik gewoon heel snel in slaap val. Ik heb even mijn mobiel weggedaan. Even een kaarsje aangedaan. Ja, die doe ik natuurlijk wel uit voor het slapen gaan. Hè? Maar ik vind het gewoon lekker om half voor het slapen te gaan. Een beetje zo'n geurkaars aan te doen. Het geeft zo'n... heel chill vibe, zeg maar. En dan hoop ik gewoon dat ik straks lekker mag slapen. Echt, ik hoop het echt. Want ik wil morgen iets actiever zijn in mijn vlog natuurlijk. En aangezien ik vandaag echt zo moe was, had ik echt helemaal geen energie daarvoor. Dus sorry daarvoor. Ik hoop dat jullie mijn vlog alsnog leuk vinden. En ik zie jullie morgen weer. Ga allemaal op tijd naar bed, jongens. Het is echt heel erg belangrijk. En ik zie jullie morgen weer. Doei doei.